Vindt u het belangrijk dat u in de zoektocht naar de meest optimale formule begeleid wordt? Voelt u zich aangesproken wanneer service een persoonlijk verhaal wordt dat uitblinkt in snelheid en kwaliteit? Wilt u een aanspreekpartner voor de persoonlijke realisatie van uw projecten in functie van alle mogelijkheden op de markt? Kan een team van specialisten voor u een meerwaarde betekenen in de nieuwe weg die u zal inslaan als zelfstandige? Kan het u bekoren dat persoonlijke en regelmatige bezoeken uw steeds evoluerende behoeften op een eenvoudige wijze voldoen? Bent u ook op zoek naar het kantoor van architecten die uw plannen en dromen, groot of klein, nu inplant, opdat u ze makkelijker realiseert? Vindt u het een meerwaarde als uw advieskantoor voor u anticiperend meedenkt in de verschillende groeifases van uw carrière? Wilt u alles zelf uitzoeken op het internet of wilt u een samenwerking met een kantoor dat met u in alle vertrouwen kritisch meedenkt? Raken u deze vragen? Voelt u zich aangetrokken tot deze samenwerking? Neem dan beslist contact met ons op. resifspecialist.be